I'll take that
knappen van de Heer, die staat des nachts in het huis van de Heer. Hef uw handen op naar het heilige komt en prijs de Heer, en prijs de Heer. Kom prijs de Heer, elke knechten van de Heer, die staan des nachts in het huis van de Heer. Hef uw handen op naar het heilige tron en prijs de Heer, en prijs de Heer. Kom prijs maar straat, kom prijs maar straat, daar dat knecht is hoe maar straat, niet in aan dit die daar wordt op hoe maar straat, op hoe haar toe, naar dat Samenvatting en prijs maar straat, en prijs maar straat, op hoe haar toe, naar dat Samenvatting en prijs maar straat, en prijs maar straat. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Demastra. Hij is hier, hij is hier. Wie is hier? En welke storm zal beleven.
Laten we plaatsnemen. Dank u wel, Vader. En direct springen in de, niet zozeer de parasha, niet zozeer de parasha van vandaag, maar ga even een paar Bijbelse teksten doornemen, vooral te maken hebben met het feest dat de afgelopen dag gevierd is, namelijk Pentecost, Shavuout, Pinksteren. Laten we eens kijken naar de betekenis van het woord. Ik heb het niet in het Hebreeuws geanalyseerd, ja, maar simpel de betekenis. En dat is dan Shavuot. Shavuot, dat betekent weken. En in de vertaalde versie van de Torah, de Griekse Bijbel, heet het en dat betekent, heeft te maken met 50. Het is, we hebben hetzelfde, uiteindelijk hetzelfde, komen op hetzelfde neer. Want men praat eigenlijk over 7 weken plus 1 dag. En dat is dan de nieuwe dag. Dat is dan de 50ste dag. En hier hebben ze direct gegooid op die 50. Ook naar aanleiding van de omertelling. Tellen van de dagen. En een omertellen, lieve mensen, het tellen van 50 dagen, belangrijk dat we weten, je hebt mensen die aftellen naar iets. Ik kom bijna op hetzelfde deel wat ik ga zeggen, maar er is toch een klein verschil. Je hebt een aftellen, oké, nog zoveel dagen te gaan. Maar eigenlijk moet je niet zo kijken van boven naar beneden, maar je moet kijken van beneden naar boven. We gaan naar iets, te tellen naar iets toe. Dus we tellen met een verlangen, met een verwachting en een verlangen. Zoals wij ook uitkijken naar Yeshua die terug gaat komen, zo kijkt men ook uit en herhaalt men telkens weer, elk jaar weer. Opkijken, opgaan naar die dag. En zo is eigenlijk vanaf Pesach is het een
een vreugde waar je naartoe reist. In jouw gedaan. Tegelijkertijd is het ook heel goed om te weten wat allemaal die vreugde met zich veroorzaakt. Want als je nagaat bij het Eerstelingenfeest, dat het feest gaat van de ongezuurde brood, gaan we daar straks op komen. Dat is geen Eerstelingen, daar ging het om de gerstenoogst. En eigenlijk leven ze dan van oogst naar oogst. Want oogst is natuurlijk iets vreugdevols. Wie vindt het niet leuk om te oogsten? Ik bedoel, je hebt geplant, laat ben ik gewoon, er groeit een bitawiri op mijn erf. En ik laat het ding soms staan, maar snoei ik hem. En hij stond mooi in bloei met mooie lichtgroene blaadjes. Dus ik ben gegaan de ochtend, ik heb die dingen geplukt. En ik heb ze op tafel gelegd, ik ben naar het werk gegaan en toen ik thuis kom, was het klaargemaakt. Je moet je voorstellen wat voor vreugde het is. Het idee, kijk, als je hem gaat kopen, nou ja, dan weet je, je hebt groenten. Maar als je hem geoogst, eet je met nog veel meer plezier. En ze wie zien er op bitawiri? Je weet het is van je tijd. Ik hou wel van bitawiri, maar het moet wel op een speciale manier gemaakt worden. Dat was lekker. En die blaadjes waren jong, dus lekker zacht. Zo ook, van de Eerstelingen gaan we die weken. En we gaan dan naar Shavuout. En daar komen we dan bij de tarweoogst. Dus, zoals ik al eerder gezegd heb, de feesten van Israël gaan ook gepaard met de natuur in Israël. En de jaargetijden, de seizoenen. En de leefwijze van de mensen in Israël. Je voorstellen op een gegeven moment geeft God manna in de woestijn. Dat was eigenlijk bedoeld om de mensen om te voorzien. Ja? God voorzag zelf. Ze waren namelijk aan het rondtrekken, ze waren eigenlijk nomaden op dat moment. Ze trokken van plek naar plek naar plek. Bleven soms hier een beetje en daar een beetje. Eigenlijk heeft God ze zelf laten rondtrekken ook om ze te louteren en te vormen in de woestijn. Bovendien had hij ook nog, er zijn heel veel dingen gebeurd in die woestijn. En had God ook nog gezegd dat een bepaalde generatie niet in het beloofde land zou komen. Dus de naweerdraai loont het totdat die generatie weg. Dat duurde 40 jaar. En dan gaan ze naar binnen. Maar als er iemand binnen zijn, dan stopt mannen ook. Het is alsof God zegt, oké, ik kom hier nou, je hebt nu geleerd, jullie hebben ook 40 jaar lang geleerd om mij te dienen en te vertrouwen, dat vooral, want door die mannen moesten ze op God vertrouwen. Als je geen mannen dient, ga je niet eten. Dus je weet, God zet mannen gereed. En het heeft twee kanten. Je moet erop rekenen dat er morgen weer manna is. En aan de andere kant moet jij, wanneer, dus de ene keer je moet erop rekenen, je moet erop vertrouwen. En op de tweede plaats kan je, wanneer het manna ziet, kan je dus, weet je bent voorzien. Ja? En je kan niet zeggen, mami, lees dit, hè? Want het is Gods genade en zegen wat hij geeft. Dus we moeten het ook gaan halen. We kunnen het ook niet daar laten. Zeg, God wil ons zegenen, maar ik wil die zegen niet. Dan ga je niet eten. Ja? Dus het is een dubbele werking, zeg ik altijd. Aan de ene kant vertrouwen, want je moet ook niet zitten te piekeren van maar God is getrouw en hij bracht het elke dag weer. Alleen de Shabbat, zegt hij, geef ik je een dubbele portie. En dan kun je een dubbele portie verhalen, dus voor de Shabbat. En dan had je brood voor de hele periode tot de Shabbat. Met de Shabbat erbij. Goed, dat is dus Shavuot. Een opgaan naar de tarweoogst. Er zijn een paar interessante dingen. Ik wil vragen dat we even gaan lezen Leviticus 23, vers 15 en 16. Als iemand het heeft om
wil ik meteen beginnen om het luid op te lezen. Dan zal gij tellen van de dag na de Sabbat, van de dag waarop gij de gaven van het bewijsoffer gebracht hebt. 7 weken zullen het zijn. Tot de dag na de 7e Sabbat zullen gij tellen. 50 dagen, dan zullen gij een nieuw spijsoffer de Heer brengen. Amen. Amen. En je ziet, na die 50 dagen ga je weer een spijsoffer brengen. Het spijsoffer bestond uit 2 broden. Wat? 2 broden. Wat voor broden waren het? Waren het ongezuurde of gezuurde broden? Gezuurde. Die antwoorden gaan dus zeggen. Eén of dat? Gezuurd. Het was gezuurd, ja. Waarom gezuurd? Waarom gezuurd? Er zit een heel nieuw. Ongezuurde brood was al geweest. Dat was het feest van de ongezuurde broden. Maar het heeft een betekenis. Het heeft een betekenis en dat gaan we eventjes benadrukken. Want als we uitgaan van, dit was gezuurd. Maar als we eerst uitgaan van het feest van de ongezuurde broden, wat hebben we altijd gezegd? Wat stelt dat voor, ongezuurd brood? Zonder zonde. Zonder zonde. Ja? En dat betekent dat een stukje reiniging plaatsvond. Maar het verwijst ook naar wie is zonder zonde? Yeshua. Ja? Het verwijst naar de Messias, Yeshua. Hij is zonder zonde. Het verwijst naar het goddelijke. Het perfect. Het gezuurd brood verwijst ook naar iets. Het verwijst naar, wat we net gezegd, het ene verwijst naar de Messias, Yeshua. Ongezuurde, het reinigen. In Yeshua, in de Heer zijn we gereinigd, worden we gereinigd. Maar waarom dit brood gezuurd is, heeft onder andere ook te maken met het menselijke. Het gebrokene. De mens is niet perfect. We zijn nog niet in de hemel. En God herinnert ons, dat het gezuurd brood herinnert ons aan onze imperfectie. Ja, als mens. En dat we eigenlijk alleen perfect zijn in de Messias. Ja, hij maakt ons perfect. Maar het ongezuurde heeft ook deels te maken met, ik zeg deels, want er is nog een andere uitleg, niet een andere uitleg, er is nog een ander aspect hier, extra uitleg. Maar het is belangrijk om te weten, de mens op zich is niet perfect. Hij heeft God nodig. En met God word je dan volmaakt. Maar dan is er ook nog wat. Waarom 2 broeden? Waarom 2 broeden? Er zijn natuurlijk een heleboel verklaringen voor. Juist. 2 broeden, omdat we hier te maken hebben met 2 groepen mensen die God nodig hebben. En die door Gods geest, of door de Torah, gereinigd en geheiligd worden. Dat zijn de, ik zou zeggen Israël, om het niet te veel te beperken op de Joden alleen, en de natie, de heidense volk. De natieën of de volken. De volkeren uit andere natie, als het ware, andere stammen, andere mensen. Ze hebben beide de Heer nodig. Niet de ene alleen, niet de andere alleen, maar beide hebben de Heer nodig. En eigenlijk is dit al een afspiegeling van wat er vandaag ook al gebeurt. Namelijk, een beetje klein, ja, van die afstand, hè? Menselijk, Israël en de volken.
Wat zien we? We hebben in de wereld van vandaag hebben we Israël die uitziet naar de Messias en we hebben de volkeren. En beide hebben de Heer nodig. God van Abraham, beide hebben Yeshua nodig om uiteindelijk te komen in het perfecte. Dat is dus ook een van de boodschappen van Shavuout. Want bij Shavuout krijg je dan die 2 broden en wordt dat eigenlijk daarmee bedoeld aangegeven. Er zijn 2 groepen en het staat ook in de Bijbel. Ja. Griek en Jood zullen één zijn in Yeshua. Dan is er geen Griek meer en geen Jood, maar ze worden één. God gaf op Shavuot, want dat is eigenlijk het feest, behalve dat het een Oostfeest is, gebeurt er iets. En dat moeten we eigenlijk gaan lezen. Nou, dit weet. Waarom is de vraag is bij mij altijd geweest, waarom komt men op 50? Natuurlijk. Het getal 50 heeft voor Israël een belangrijke betekenis. En ik had dus een app gestuurd om aan te geven hoe vaak die 50 voorkomt in de recente geschiedenis. Ja, 1897 naar 50 en 70 moeten beide voor. Maar ze overlappen elkaar. Dus ze stromen door elkaar heen. 1897 tot 1947. 1897 het Joodse congres. 1947 de VN zegt de staat Israël mag opgericht worden. Dat is 50 jaar. 1917 het Ottomaanse Rijk, de Eerste Wereldoorlog. Het Ottomaanse Rijk wordt vernietigd. Van 1917 naar 1967, Jeruzalem komt in handen van, na de Zesdaagse Oorlog, in handen van Israël, 50 jaar. En dan zie je weer van 1947 tot 2017, ik ben speciaal gaan opzoeken, zie je weer 50 jaar. Wat was 50 jaar? Nee. Ik zeg het verkeerd. 1947 naar 2017 is geen 50 jaar. Nee. Is 70. 70 jaar. Ja? Ja. Maar 1967 naar 2007 is weer 50 jaar. En dan zie je dus in die 50 jaar, na die 50 jaar, er is iets bijzonders gebeurd. De Amerikaanse president geeft als geschenk voor Jeruzalem, die 50 jaar bestaat, 50 jaar weer in handen is van waar het thuis hoort, bij het volk van Israël, geeft hij erkenning van de stad als de hoofdstad van Israël, is weer 50 jaar. Het is geen toeval. Ja? Het zijn zaken die heel belangrijk zijn in de geschiedenis. Ook die 70 komt veel voor, ja? Want je kan van 1897 tot 1967 is ook 70. En zo kan je dus steeds die getallen terugzien in de geschiedenis. En het is niet door mensenhanden, maar omdat God dingen zo plant. Ik vond het ook heel bijzonder, want daarvan was ik niet op de hoogte, tot kort geleden, dat er een vergadering is geweest in Amerika, in de stad Sanremo, in het jaar 1920. En daar hebben staatshoofden of regeringspersonen van verschillende landen gezegd, we gaan een Joodse staat oprichten. Zie je toch dat er iets gebeurt dan? Want we zijn nu in 2020 en dan speelt er ook weer iets, namelijk de annexatie van die gebieden waar de Joden wonen in het zogenaamde bezette gebied. Nu is er over de annexatie een heleboel te zeggen. Want als je annexeert, wat betekent je geeft soevereiniteit, autonomie, of hoe noemen we dat in hier tijdens het statuut? Zo'n zelfbestuur, ja, autonomie. Wanneer je autonomie geeft aan die gebieden, dat ze dus onder Israël vallen, dan moet je het doen omdat je ervan overtuigd bent dat eigenlijk het hele land God toebehoort. En dat je nou eigenlijk voor een groot deel terug gaat nemen wat van jou is. Op dat punt ben ik het eens met de annexatie. Maar er gebeurt iets vervelends in het land Israël op dit moment. En rabbies hebben geprotesteerd tegen die annexatie. Ik zou zeggen, maar waarom hebben ze geprotesteerd?
zijn nog bij orthodoxe Arabisch. Ze hebben geprotesteerd omdat de annexatie deel uitmaakt van een vredesplan. Waarbij ze dat stukje grond krijgen, maar de rest moeten ze afstaan in de toekomst. Als de Palestijnen ermee akkoord gaan. Aan een Palestijnse staat. En dan wordt God boos. Niet de Arabisch worden boos. God wordt boos. Oké, dan een paar bijzondere zaken. Op een gegeven moment, in Jeremia 31, staat er op het blaadje. Jeremia 31, de profeten, die komen tot de ontdekking dat het Gods bedoeling is dat mensen de Torah die ze krijgen op Shavuout, ja, krijgen ze de instructie om te leven met God en met de mensen onderling. Je kan het noemen de grondwet van Israël. Dus de grondwet, de basis. Ze krijgen het mee zodat ze in die woestijn een samenleving kunnen gaan vormen naar Gods wil. Een volk kunnen zijn. Stammen onderling leven. Dat regelt een heleboel. Maar het geeft ook een heleboel voorschriften. Je moet een geitenbokje, je moet een rund slachten, je moet een vuuroffer brengen, je moet een spijsoffer brengen. Helemaal goed en mooi. Maar de profeten hebben op een gegeven moment door, want zijn we een paar honderden jaren verder, of meer dan 1000 jaar denk ik. Ja. Dat mensen de neiging hebben om die dingen te doen. Ja, je wordt mooi Sani, Allah Sani. Maar hier is er niet bij. En dan zegt Jeremia, maar dit is het verbond dat ik na die dagen met het huis van Israël maken zal, spreekt de Heer. Dan moet ik vaststellen dat dit wat gebeurt op Shavuout, zoveel jaren daarvoor, ook een verbond is. God sluit een verbond en geeft zijn instructie. Het is een verbond. En een verbond is unbreakable. Maar God zegt nog meer. Hij geeft door bij monden van zijn profeten aan dat dat verbond moet worden nageleefd vanuit je binnenste. En dan zegt hij, want hij ziet dat de mens niet kan, want die imperfecte mens, die kan gewoon niet. Die gaat dingen doen voor mooi, maar dat ding heeft geen inhoud. Het wordt mooi met Nora, we doen alle misdaad op tijd, maar het leeft niet. En omdat het niet leeft, zegt God, maar dit is het verbond, dus het nieuwe verbond. Dat ik na de dagen met het huis Israël maken zal, spreekt de Heer. Ik zal mijn wet in hun binnenste geven. En zal die in hun hart schrijven. En ik zal hun tot een God zijn. En zij zullen mij tot een volk zijn. God belooft dat die dag zal komen. Dat hij dat wat hij hier gegeven had, gaat een hogere dimensie krijgen. En dat is, het gaat nou in je hart komen. Dus God komt zelf, en dat zien we dus in de vorm van de Heilige Geest, komt zelf en onderricht jou. Ik wil niet zeggen dat je dat papier moet laten, maar van binnenuit gaat hij het laten leven. Het gaat niet meer om de gebruiken alleen, maar het gaat vooral om, ik doe, naar mijn hart moet je het doen. Niet omdat je denkt dat dit goed is om te zetten, dan is het goed genoeg. Nee, je moet het doen met liefde. Ja? Het is net als de wet. We kennen onze wet. We weten dat we niet mogen stelen. Anders gaan we in de gevangenis. Maar we doen het niet omdat we anders in de gevangenis gaan. We doen het omdat we bewust zijn dat het niet goed is. Maar je hebt ook mensen die het niet doen omdat ze bang zijn om in de gevangenis te gaan. Haal die wet weg, dan ga je zien hoeveel mensen losbreken. Schakel de wet van, er is een film erover. Ik heb nu naar die film gekeken. Er zijn een paar flitsen ervan. Voor 1 avond mochten mensen doen wat ze willen. Dan zie je hoeveel mensen erop uittrekken op de moorden en de vernietiging. Ik weet niet wie die film heeft bedacht. Een vreselijke film. Maar zo is de mens echt. Zeg voor 1 dag gewoon, we schakelen alle verkeersregels uit. Je shit door.
Mensen houden van om. Dus dat is maar een beetje rechts. Oh, 160 midden de stad enzovoort. Maar ze denken altijd, schoon door me, kopjes boete. Ik heb geen rijbewijs, ik mag niet rijden. Met die wet overtreden ze. Laat staan zonder die wet. Alleen, maar God zegt nee, het moet niet daarom gaan. Het moet gaan om een relatie. Ik hou van je, ik hou van mijn medemens. Ik kan toch niet gaan stelen terwijl dan niet branden eraf is. Dat is eigenlijk waar God zegt. Ik ga dat in hun binnenste schrijven. Want ze houden zich aan God nog gebod. Amen. Oké. Dus dat is wat aangaat de geboden, de wet, het verbond. Dus God belooft al daar een nieuw verbond. En dan komen we bij handelingen. Bij handelingen. En dat is dan op de dag van Pentecost, op de dag van Shavuout. En dat weten we al heel goed, maar veel christenen, en zondagmorgen moet ik preken in de kerk, morgen ga ik dit grondig uitleggen. Veel christenen denken dat Pinksteren is ontstaan in handelingen. Nee, Pinksteren was er al en op Pinksteren gebeurde er iets bijzonders. Ik dacht altijd dat Dat het die dag was. Nee, Pinksteren bestond er al eeuwen. En op Pinksteren gaat God zijn belofte waarmaken dat wat hij gaat geven op stenen tafelen, hij nu weer gaat geven, maar hij gaat het schrijven en de mensen gaat het verbond. Hij sluit een verbond met ons. De belofte van Jeremia 31. Ja. Gaan we waarmaken in handelingen dat doen. Ja. Helemaal. Eén van de beloften, want er is nog een belofte. Van Joel. Op de Pinksterdag. Ja. Van de Joden van. Ja. Op de Dat was Pinkster. nog niet verbeeld. De christenen bestonden in feite nog niet. Wat is dat Pinksterdag? Is dat een Pentecost? Het is van Shavuot. Shavuot is dezelfde Pinkster. Het is diezelfde dag, ja. Pentecost. Op de Pinksterdag. Ja. Het is die dag. Dus ze waren bij elkaar. Waarom was het zo druk in Jeruzalem? Israël was een deel van het Romeinse Rijk. En overal in het Romeinse Rijk woonden er Joden. Overal. Vele plaatsen. Denk maar aan Rome, aan heel klein Azië vooral. Stukken van Turkije, daar had je Joden wonen. In dat heel gebied waren er Joden. En zij trokken naar Jeruzalem om hun feest te gaan vieren. Dus ze waren daar. Het waren pelgrims. Shavuot is een pelgrimsfeest. Omdat God eigenlijk de mensen heeft opgedragen, ga naar Jeruzalem en ga. Het is een vreugdefeest. Ze waren in feeststemming. Ze hadden 50 dagen vanaf Pesach. En ze kwamen in een grote feeststemming daar zo aan. En ze hadden vaak een hele lange reis achter de rug. Dus ze kwamen naar die tempel om het feest te vieren in Jeruzalem. En daar waren ze dan. Yeshua, is gekruisigd, opgestaan, ja, rond Pesach. Dat is allemaal rond Pesach. Dat is het feest. Dat is het feest waarbij we dus, je weet, we die zeiden maar waarbij we gedenken de uittocht uit Egypte. Eigenlijk is Pesach precies, om het goed uit te leggen, is het feest waarbij we gedenken dat God het volk heeft bespaard van de engel des doods nadat ze het bloed hebben aangebracht volgens Gods instructies op de dorpels. Dat is eigenlijk wat men echt gedenkt. En dan krijg je ongezuurde broden, ja, en een eerstelingenfeest. En dat gedenkt ook de hele uittocht door de zee. Het idee van door de zee gaan is ook een reiniging. Ze kwamen uit Egypte en ze waren ook helemaal eigenlijk vervuild van Egyptische gebruiken en joden en goden. En ze moesten door de zee, wat ook, los van dat het letterlijk gebeurd is, ook een symbolische
waarde heeft. We moesten door het water. En door het water heen gaan ze dan komen ze. Ja. Overigens, water speelt een belangrijke rol in die hele geschiedenis. Want voordat ze wanneer ze bij die berg aankomen, voordat zij dus die toren gaan krijgen, moesten ze zich reinigen. Ze moesten 3 dagen lang baden. Echt reinigen. En ze moesten witte kleren aantrekken. Zodat ze gereed waren voor het ontvangen van die toren. Oké. En dan komt de geest. Dus op de dag van Pentecost, op de dag van Shavuout, zijn die mensen daar, ze gaan feest vieren. Ik zei al, Yeshua is gestorven en opgestaan. 40 dagen daarna is hij opgevaren naar de hemel. En 10 dagen na zijn verrijzenis, na hemelvaart dus, 10 dagen, dus je moet je voorstellen, die discipelen waren bij elkaar en 10 dagen lang hebben ze gebeden, gelofprijsd, ze zijn bij elkaar gebleven. Ze mochten ook niks doen, want anders zouden ze allemaal doodgaan. Om de simpele feit dat ze aanhangers waren van, voor die tijd in Rome en voor Israël van toen, een rebel. Een man die godlasteraar was, een man die ze hebben gekruisigd en als een volgeling gaan we ook afmaken. Maar met de kracht van Gods geest zou het niet lukken. Tenminste, niet voordat ze Gods missie zouden volbrengen. Want ze zijn allemaal, die apostelen zijn allemaal kopje kleiner gemaakt. Want ze hadden hun hart volbracht. Anyway, dus het past helemaal in het plaatje van Pesach en Shavuot. Jezus opstanding, eerstelingenfeest, hij is ook de eersteling der natie, der mensen. En dan komt Shavuot en daar komt de Heilige Geest. Dus 10 dagen nadat hij dus is opgegaan, komt ook de Heilige Geest. Dus eigenlijk vieren we dat ook op die manier. Hè? Precies 10 dagen daarna. En die 10 dagen waren belangrijke dagen van gebed en vasten. Gebed en vasten. En dan komt de grote vreugde. Hoe komt het? Hoe geschiet het? Met wind en vuur. En wanneer Mozes, ik heb het ook al verteld, maar ik herhaal het altijd. Wanneer Mozes de Torah ontvangt, gaat het ook gepaard met een soort luide windvlaag en bijna een soort vulkanische uitbarsting zou je kunnen zeggen. In ieder geval, er was vuur, er was wind. En nu was het op de volgelingen van Jezus. En ze begonnen in tongen te spreken. En ik heb dit ook al een keer gezegd. Wanneer je dus de Bijbel leest, Mozes moest 8 keren naar de berg. Eén van die keren komt hij van de berg. En hij is 40 dagen weggebleven. Dus maar 40 dagen nog maar. Maar Mozes is waarschijnlijk opgegeten door, ik zeg het maar op mijn manier, door een roofdier of hij is doodgegaan of wat. Maar die man was 80 jaar, die man moest zo'n hoge berg klimmen. En hij komt maar niet, dus na 40 dagen zegt hij, we moeten een God hebben. Het is dat die God van hun onzichtbaar is en wonderen kan verrichten. Maar je moet gewoon gouden kalf. Geheel naar het beeld van die volkeren van waar ze komen. Wat zien we daar? De mens heeft de neiging om terug te gaan naar zijn afgoden. Yes. Ja? Zien we ook in ons land, zien we ook, bijna willen zeggen, zien we ook in onszelf. Niet dat we letterlijk afgoden gaan dienen. Maar je merkt soms dat je dus terug gaat naar zonde. In je gedachten, in je handelen, in je spreken. Terwijl je denkt van, hé, nee, wacht even, daar ben ik niet meer. Ja? Ik weet ook, als ik eens grote zwakheid van me is, als ik boos word in het verkeer, dan moet ik mezelf vreselijk inhouden. Want die dingen die ik soms zeg in de auto, deze ga ik straks met die, ik heb altijd met knoebal in mijn dieren dat dus. Dan roep ik met knoebal in, nothing. Maar dat is toen. Dat is Egypte. Ja? Ja. Nee, mensen doen dingen in het verkeer waar je heel boos op kan worden. Maar de Heer heeft ons geleerd om er anders mee om te gaan. En u kent dat ik geheel anders
U geheel anders. Wij zijn heel anders in Christus. Amen. Daarom hebben we elkaar nodig om elkaar te bemoedigen. Dus, het is heel mooi wat er in handelingen gebeurt. Dus de mannen zijn daar en dan plotseling die. Want ik was begonnen met dat van die berg. En na 40 dagen kwam hij terug en we weten wat er is gebeurd. Mensen hebben hun eigen God gemaakt. Ze vinden Israël moet een God hebben, en ik mag gewoon de God. Terwijl uitdrukkelijk gezegd was dat ze geen beelden mochten aanbidden. Maar ze moesten vertrouwen op de Heer. En God zegt, ik vernietig dit volk en ik geef je een nieuw volk. Dan komt er een mooi stukje, want Mozes gaat pleiten bij God. Amen. En weet je wanneer dat gebeurt? Ja? En ik weet niet of het alleen maar een Joodse bron is, maar voor mij kan het ook Bijbels achterhalen. Mozes gaat pleiten bij God op de grote verzoendag. Hij gaat intercession doen, hij is de hoge priester. En hij vraagt aan God, spaar dit volk. Oké, wat is Shavuout? Wat betekent Shavuout ook voor ons? Wat gebeurde op de dag van Pentecost in het Nieuwe Testament? Noem het maar zo. Wat gebeurde er? De Heilige Geest die beloofd was, kwam over de mensen. De Torah werd geschreven in de harten. Daarom wordt de Heilige Geest door Jezus ook genoemd de gids. Want Torah is een gids. En Heilige Geest is ook een gids, maar God zelf die ons gidst door het leven. Er is ook iets bijzonders aan het Eerstelingenfeest waar we rekening mee moeten houden. En dat is dat, en de oogst. Dus deze termen, eerstelingen en oogst. De mensen die dan tot geloof komen, zijn een soort eerstelingen. Ja? Zijn de eerste oogst nadat de Heilige Geest gekomen is over de mens. De eerste oogst in Yeshua. De eerste Joden die tot geloof kwamen zijn de eerste oogst van God. Hoeveel waren het er? Ongeveer 3000. Hoeveel waren doodgegaan in de woestijn? 3000. God herstelt. Ook in getallen laat hij zien dat hij herstelt. Hij zegt, toen heb ik er 3000. Ik wil bijna zeggen de eeuwige dood ingestuurd. Nu geef ik 3000 eeuwige leven. 3000 kwamen tot leven. Want in Yeshua en in zijn opstanding en alles wat hij voor ons gedaan heeft, hebben wij beërfd het eeuwige leven. Wat is de Bijbel? Wat is God toch heel bijzonder in zijn relatie met de mens, laat ik het zo zeggen. Daarom is geloven een relatie. Geloven is een relatie. Er gaat vanuit deze eerste oogst ook een boodschap uit naar de volkeren en naar allen die tot geloof zijn gekomen, ook de Joden die tot geloof zijn gekomen. En dat zie je, dat begint ook meteen. Want niet alleen in de natuur loopt Shavuot gelijk met oogst, maar ook in het geloofsleven gaan we nu oogsten. En de tijd van de grote oogst is dus aangebroken. Mensen moesten erop uittrekken, er komt de grote opdracht vanuit die Heilige Geest. Want pas toen de Geest kwam, mochten ze die opdracht uitvoeren. Ga naar Jeruzalem, Judea en Samaria en naar alle uithoeken van de aarde om volkeren tot mijn discipelen te maken. En daar begint dus een opdracht die komt vanuit Shavuot, vanuit het oosten. Maar dan, je weet, wanneer iemand zegt gaan vissen, zegt Jezus tegen ze, ik ga je vissers van mensen maken. Zo ook is in het geloofsleven, er wordt echt geoogst in Israël. Maar we hebben een andere opdracht gekregen die daar boven gaat. Wij gaan oogsten onder de mensen. Maar de belangrijkste opdracht van die Heilige Geest is: 1. Leef in relatie met God. Ja? Je kan de Bijbel kennen en je hebt nog geen relatie met God. Hoewel de Bijbel je wel prikkelt om een relatie met God. Ja, toch? Mensen die de Bijbel bestuderen, gewoon wetenschappelijk. De Bijbel is Gods woord. Als je het zo bekijkt, dan vult het. Maar de Heilige Geest
maakt dat wij volmaakte geloof kunnen hebben. Nog iets anders. Wat lezen de Joden? Welk boek lezen de Joden op Shavuout? Rut. En er zijn twee voornaamste redenen waarom ze Rut lezen. Zij lezen het misschien om één reden. Maar ik kan het gewoon als in de Messiaanse kring, om het zo te zeggen. Ik heb twee redenen. De eerste reden is. Wat was de vraag? Welk boek lezen ze? De Joden. De Joden. Wat lezen ze in de synagoge? Ze lezen het boek Rut. En dat heeft een bedoeling. Het valt samen, Rut, het boek Rut, gaat over de tarweoogst. Rut komt aan rond de tijd van de tarweoogst. Dus het past ook in het natuurlijke, rond die tijd. En het verhaal is natuurlijk heel belangrijk voor de Joden. Maar voor de christenen of voor de Messianen heeft het verhaal een nog veel diepere betekenis. En die betekenis is, zeker gezien onze relatie met Israël en onze relatie met de God van Israël. Jouw God is mijn God. Jouw volk is mijn volk. Rut, niet uw en uw. Juist. En er gebeurt iets geweldigs in Rut. Ik kan het vegen op. Er gebeurt iets geweldigs in Rut dat voor vandaag de dag zichtbaar wordt, steeds meer. Rut was die Moabitische vrouw, toch? Ja. Dus het is een vrouw uit de volkeren. En Naomi is een Israëlische vrouw. We weten, we gaan al langer met het beeldje, dat Rut eigenlijk zou je kunnen zeggen, de christenen en de volkeren voorstelt. En Naomi, de verbitterde Israël dat door de eeuwen heen zo mishandeld is. En uiteindelijk weer in het land aankomt. In 1948, daarvoor al, maar ik bedoel 1948, krijgen ze hun land terug. Maar er is iets heel bijzonders. Rut, de Bijbel zegt, het heil zal komen tot de volkeren uit de Joden. Doordat ze Naomi heeft gevolgd, doordat ze die relatie heeft bewaard, ze heeft gezegd, ik wijk niet van uw zijde. Uw volk is mijn volk, uw land, uw God, mijn God. Is zij rijkelijk, en nog eens rijkelijk, gezegend, omdat zij met Naomi is meegegaan. Maar, het werkt terug. Want niet alleen Rut is gezegend, doordat Naomi die relatie niet heeft verbroken met Rut en haar heeft gezegend, ja, is zij ook gezegend. Ja? Dus eigenlijk heeft Naomi Rut gered. En Rut heeft Naomi gezegend. Door nageslacht. Geweldig, mooi is het. En dat is allemaal ook, we handelen met allemaal rond Shavuout. Zo is het dus heel belangrijk en wat we doen is dus echt die relatie met Israël. Ja, dan kijken we niet naar politiek, we kijken niet naar, maar we kijken naar wat Gods woord zegt. Wij zegenen Israël en we zijn ook dankzij Israël gezegend. We zijn al gezegend. Als ik eraan denk van mijn God, wat is het toch zalig dat wij de Heer hebben leren kennen en dat we gered zijn. Weet je hoe bezwaard je bent als je moet leven in die atmosfeer? En hoeveel moeite het kost om eruit te komen en bevrijd te worden. Niet dat het niet kan, maar het lukt natuurlijk door de kracht van de Heilige Geest om je te bevrijden. Maar het is een worsteling. En vaak vooral een innerlijke worsteling. We zien het volk van Israël greep terug naar de gouden kalf. Omdat ze in Egypte kwamen, daar hebben ze gedaan. Ze hebben die dingen gezien en ze zeiden, oh, dan houden we dat. Die volken, dat kunnen wij ook. En nu,
Nee, we hebben. Daarom is nogmaals, Pentecost, Shavuout is een vreugdefeest. Ja, de Heer zegt ook, noemt het ook een vreugdefeest. We mogen blij zijn. Toen we vanmorgen hier naartoe kwam, was ik blij. Ik dacht, al ben ik niet blij, ben ik toch blij. Maar ik echt, je voelt een zekere vreugde. En dan zijn al de wereldse dingen, hoewel ik de hele dag naar het nieuws zit te kijken, ik keek vooral gisteravond naar de ding van Amerika. Ik ben ernstig bezorgd voor Amerika. Omdat ik het gevoel heb dat Amerika, een bekende Amerikaanse voorganger heeft jaren geleden gezegd, eigenlijk is het een tijd dat ik echt intensief begon te kijken naar televisie, naar voorgangers. Heeft een heel stuk bijgedragen tot mijn vorming. En ik keek naar Rod Parsley. Kennen jullie? Ja. Rod Parsley is een bekende voorganger. Vroeger had hij hele krachtige programma's, hij is een beetje oud geworden. En hij heeft verkeerd gezegd, het Romeinse Rijk is kapot gegaan, niet door aanvallen van buiten. Het was een te machtig rijk om zo makkelijk kapot te maken. Het Romeinse Rijk is op de eerste plaats kapot gegaan door twee dingen. Onderlinge strijd en zonde. En toen heeft hij Amerika genoemd, hij zegt, Amerika is een groot en machtig rijk, maar als we zo doorgaan met onderlinge twist en zonde, gaat het rijk uit elkaar vallen. En vandaag de dag zie ik die dingen gebeuren. Ik volg het al een hele tijd, niet alleen dit wat nu gebeurt, maar het hele gebeuren rondom Trump. En aangezien we in het lichaam van Christus, moeten we dit ook beseffen. Het lichaam van Christus, wat zien we hier gebeuren? Ja, en Suriname ook. We zijn zo verdeeld. Het is natuurlijk de vijand die bezig is, maar wij die hier in deze ruimte zijn, wie zijn achtsnomen, maar van het hele gemeente leiden. Want het is niet belangrijk. Wij zijn gelovigen in de Heer. Halleluja. En daarom is onze gebedstaak belangrijk. Want waar de eenheid is, daar gebiedt de Heer zijn zin. Halleluja. En luistert hij. Ja? En ik heb ervaren, ik moet eerlijk zeggen, dat de gebeden, hoe simpel ze ook waren, hoe eenvoudig, met een goed hart, vele dingen hebben we niet zelf bedacht. Mensen krijgen een visie en geven ons droom. AZ is een visie van een zuster die een droom heeft gehad. Plein is een visie van een andere zuster die heeft gezegd, waarom gaan we niet ook op het plein bidden? En dan gehoorzaam je eerst denk je van, ik in een AZ-pad op, maar dan ga je gehoorzamen. Dan ga je denken van, nee, maar die persoon heeft de ring niet zomaar gekregen. En de Heer bevestigt het en daarom zou ik bidden. En wat zie je? Aan het eind van die week moesten we gaan bidden met leiders, christelijke leiders. Dus dat is de bevestiging. Eigenlijk hebben we de weg. We hebben de stenen opgeruimd, zodat de leiders Yes. En het feit dat ze gekomen zijn, is al een groot wonder. Amen. Dat Jezus
Thank you, my Lord. Glory, man.